lichtjeswandeling is 5 jaar geleden ontstaan in de coronatijd met een klein project in de katholieke kerk in Aardenburg die toen speciaal verlegd was tijdens de kerstdagen. Nou, nu vanavond is die wandeling weer van start gegaan. Hoe lang is de route eigenlijk? De route is 3,8 kilometer. Doorheen grotendeels allemaal bebouwde kom. Er zijn mensen die er echt wel werk van gemaakt hebben. Maar zelf, onze organisatie zet zelf ook 20 lichtobjecten hier en daar door de stad heen. Komen er veel wandelaars af op het evenement? Voorgaande jaren waren er, in de coronatijd was het wel het drukst van allemaal, omdat het eerste activiteit was die of mocht. En dan waren er iets van 4500 en de vorige keer 3500 in 2023. Ja, dat is behoorlijk wat. Ja, dat is best veel. En toen was het 2 dagen, het is nu 3 dagen dus. Dus ja, we zijn benieuwd, geen idee. Nou, u zegt net al, het is een initiatief vanuit jullie zoon. Er zit nog best wel een bijzonder verhaal achter eigenlijk, hè? Ja, onze zoon Nathan die studeerde podiumtechniek eerst in Brugge en later in Brussel. En hij deed het dus in 20 de eerste keer de kerk en dan 21 de echte lichtwandeling. En net voor in de zomer van 23 is Nathan helaas verongelukt hier net over de grens. En vrij kort nadien hebben we besloten met zijn medestudenten uit Brussel om de wandeling in 23 toch door te zetten. Wat was die motivatie daarvoor om het toch door te blijven gaan? Ja, Nathan had al heel veel ideeën en ook al uitgewerkt en hij was er volop al aan bezig om het te realiseren. En dus dan vanuit zijn aantekeningen, ook vanuit zijn computer, hebben we het kunnen achterhalen wat hij wilde en dat hebben we doorgezet. Ja. Wat voor jongen was Nathan? Nathan was sociaal en die wilde echt wel iets doen voor Aardenburg. Zo heeft hij ook op het zwembad gewerkt en daar was hij erg geliefd ook. En daar hebben ze ook een speciaal gedenkplaatje gemaakt. En dat soort dingen was hij echt wel zeer in betrokken. Maar goed, ja, 20 jaar, het is veel te jong. Hè. Ja. Nou, dat is niet alleen een trotse voorzitter, maar ook een hele trotse vader. Ja, absoluut, absoluut. Ja. Wat is nou het belangrijkste van dit hele weekend? Voor mij is het belangrijkste dat we mensen samenbrengen en met dat licht inderdaad op pad gaan. En dat is mooi, want het is het grote draagvlak wat werkt voor ons, waardoor we het kunnen realiseren.